De zinnen weer er hier bij Balzert van een beetje aardig bij en dan is het zuiver warm. Nee, dan is het gewoon warm. En verder stiert ik dan wel een koeltje en hakken door de wien. Maar het weer ik onstabiel en er kwamen nog een aantal buien tot ontwikkeling. Dat zal de komende dagen oors worden. Stabiel simmerwaar. Joen en vannacht. Ja, flinke opklarings. Uiteindelijk klaart het aardig op, maar de kans op mistbanken. En verder is een temperatuur tussen de 12 en de 14 graden. De hoogste temperaturen in de kustgebieden. En de wien is er haast net. Die komt meer en meer uit het westen en het noordwesten. Maar misschien letter wel wat noordelijk. Steeds maar die wien valt haast heel stil. Morgen, een dag met rustig waar. Maar laten we eerst met het waarbeeld beginnen. De zon is er morgen bij en de temperaturen passen bij een simmerdag zomaar bij de 21, 22 graden in. Zo meneer verwonder je dat in het oosten en het zuidoosten nog een graad hoger wordt. En de wind die komt morgen uit het westen en het noordwesten, letter wat meer noordelijk en die blijft zwak of matig. Dan zetten we terug naar het fruitshow. Ik zou het al stabiel simmerwaar. Op vrijdag, sneeuw en sneeuw, flink wat zinnen en simmertemperaturen. Op vrijdag nog zo'n 20, 21 graden, maar wel een warme dag. En op sneeuw en sneeuw is het stroomwaar. Maar zo'n 23, 24 graden en misschien op sneeuw nog wel een graad hoger. En takkemieke blijft het warm en we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.